Beste kijkers, mijn film is gestopt. Er was iemand aan het bellen daarop. Ja, daar is mijn eigenlijk mijn gezin. Die heeft gebeld en dat kan ik niet meer filmen. Oké, beste kijkers, ik jullie hopelijk weer terug bij een nieuwe video. Dit was gewoon uitproberen of dat deze ijs hard is of niet hard. Helemaal ijs. Wow! Holy moly! Wie durft naar de overkant te rennen? Check, beste kijkers, ik ben aangevallen. Domme ezel. Oké, beste kijkers, ik zie jullie hopelijk terug bij een nieuwe video. Abonneer zeker op mijn kanaal. Like deze video alsjeblieft. Ja, subscribe. Like, scar. Oké, au revoir.